de vis wel achter. Is het nu normaal? Ja, waar is het dan licht hoor? Ik zie dat licht niet. Gast. Even in en uitzoomen. Oh, moet je kijken. Hij slaapt zo lekker. Lekker snel echt. Hallo. Zeg maar, zit er licht? Dat weet ik niet. Huh? Ga even op zijn telefoon te kijken. Nou, ik wil het film aan kijken, maar als het dikke piggetje is in slaap gevallen. Oh, moeten we zo snurken. Klein dingetje. Dat is beetje. Goedemorgen. Morgen, donker op buiten. Shit, hoe zet ik hem af? Dicht doen.